We beginnen met een proclamatie. Carnavalsvierders van Blauwhuis en omgeving. Wij, Prins der Vijfkes, liet in bidden dat ik van het hier 2000 jontje bij de garage in de gekheid van de Vijfkes beneden ben daar. Prins van het Vijfkesrijk. Hartog van Blauwhuis en omgeving. Graaf van Wetter, al dan net beveiligd. Beschermheer van alle carnavalsvierders. Wij maken je bekend. Ten eerste, dat wij dit hier van de 52e keer carnaval vieren. Dat Elsenien zonnig mami page ontbrengt. Ten tweede, dat de Sint-Vituskerke dit hier zijn 150-jarig bestaan viert. Ten vierde, dat het maar een groeisem en net te droeg hier en wie kan worden mooi. Voor u allen. Dat is laat. Ten vijfde, dat ze nog eindelijk uit aanzetten binnen maar de bouw van de wenningen op het Nijbelplan. Ten zesde, dat ze bij de voetbalclub nog eindelijk weten wat het spul is. Ten zande, dat het werk onder Rijkmaarroute nog klaar is. Ten achtste, dat Hartman zijn bril steeg toen hier een trouwtje eerst als partyboot nog spietig genoeg verkocht had. Ten jonde, dat wij sneeuwtemidje het eerste huis met de hegere sfeer gebracht hebben. En dat zonder licht. Ten ziende, dat net in jij een huis te mooi als de prins en page. Ten halve, dat we nog heel lang carnaval vieren mogen. En voor je prachtig mooie woorden van de prins. En 3 maal laag. Mooi, dank je eronder.